Hey doe, het is even de eerste aflevering van Check. Mooi dat je er bent. Aas naar reportage hoe de allerlangste winter en natuurlijk het nice van deze week. Maar eerst wat oors. De vakantie is voorbij en het nieuwe jaar is weer begonnen. Hast u al een nieuwe agenda of zo'n handige kalender op die telefoon? En hast je ook wel eens afvragen waarom nou precies op 1 januari het nieuwe jaar begint? En waarom nou net op 8 oktober of op 24 februari? Waar het dat betocht? Wij zochten dit voor die uit. Na de salving van David tot koning 1032 jaar. En na 65 weken van jaren nevens Daniels boek van Versissings. In Balzert wen het een pastoor die het alles weet over de geschiedenis van de kalender en over de tijden van het jaar. Pastoor Jan Romkes van der Wal is een belezen en geleerd man. In het zo'n 50ste regeringsjaar van Octavianus Augustus doet de hele wereld in vrede weer. In het 6e tijdrek van de aarde toen is Jezus Christus, eeuwig God en Zoon van de eeuwigheid, binnen te Bethlehem in Juda, uit de maagd Marije en mens geworden. De berte van uw Heer Jezus Christus naar het vlees. Maar hoe zit het eens met uw kalender? Uw kalender die komt eigenlijk uit Egypte wij. Dus, en de Romeinen hebben die Egyptische kalender veroren en zij die weer bij u komen. En zo hien die kalender eeuwen en eeuwen, maar toen ze eerst er een fout in ziet. Ze hien een skrikkellier te volgen. En dat maakte dat als ze zat terug in wie een Peeske en Christi op dezelfde dag komen. En toen zei de paus, dit moet uitwijzen, we slaan het 12 dagen oer en dan komt er een skrikkelier minder en dan ben we dichter bij de weerheid. En oorlog werd christelijke kerken binnen eigenlijk is ook de christelijke kalender. En in de tijd dat Europa een soort kolonies hier, over de hele wereld, wij waren haast in de hele wereld de baas, toen waren ik overal de Europese kalenders broekt. Maar in onze tijd zeggen we dat de Chinezen zeggen, er zijn eigenlijk meer Chinezen als die de Chinese kalender broeken, als al die mensen die de Romeinse kalender broeken of de christelijke. En de islam, die hebben mannenkalender trouwens, die is helemaal aan de mannen koppelen, maar er ben ik miljoenen mensen die volgen, want die staat in de Koran, ik zou beschreven. In de oertijd hier maar net direct een kalender, men zei wel dat uw volken als oudste kalender hier de tijd dat de hoeders met hun schip erop uitgaan en de tijd dat de hoeders weer omkomen. En dat is in uw tijdrek is dat in mei en in november. Of beter nog, we binnen onze oude wet zien, we hebben het dan ook over oude mei en oud allerhelgen en dat is 12 november en 12 mei. Dat zijn de 2 keerdatums. En dat de hoeders thuis kwamen en dat ze voortkwamen. Ze zijn beide van ouds op de eerste van de mannen. Daarom hier had de meidje maar de nieuwe mannen, die men zeggen. Het begin van de mannen. De mannen is in 28 dagen gaat de mannen van nieuwe mannen naar oude mannen. En de oorkalender is de zinnen. De zinnen die de dagen, dag en nacht bepaalt. En de zinnen die lietser wordt en grutter wordt, maaitijd en jest. En dan heb je heel belangrijk punt, om een keer in de winter, dat de zin op zijn allerzwakst is. Dat is om 21 december heen. En dan waren de mensen niet bang, dan dachten ze de ieren get vergeerd, het alles bevriest en wij kennen het meer langer Libby. En dan gingen ze op horens blazen, vuren, maaitjen. En ik in uw tijd nog kloklieden in het Wouden werd in het dorp nog alle dagen kloklet in de Christijd om maar het lucht waarom te roepen. De priesters, dat waren de jongen die de dagen telden en die onjoegen maar de klokken wanneer het Christijd weer, wanneer het Peeske weer en hij is daar. En dat is nog altijd zo, als is jong. 12 uur, dat hij hier is, dan liet ik de klokken en dat hervormde ik en dan lieten alle klokken hoe balzet en dan begint het vuurwerk. Dus het cirke ligt nog altijd zien, de pastoor die denkt het is 12 uur en die begint de klok leren. En dat is eigenlijk duizenden jaren al mijn voorouders, die heidense priesters, die dat al.
Worst dan nog meer weten over de geschiedenis van de kalender? Zoek even op pilgeralmanak.nl. Van de week druk was mijn huis, mijn vuurwerk, mijn uit van Hoesjen en misschien mijn reedrien. En krekt even een tiert om mijn kranten te lezen. Hier is uw belangrijkste nieuws van aan de week uit Friesland. Foute boel. Jongens, wij hebben wat oors besteld. Nou ja, alle begin is moeilijk. Dit is de paardwiezer. En dat is een squalle in Oentjek. Hallo Oentjek! Reinhard! Fans. Maar jongens, gaan alsjeblieft gauw naar binnen. Lekker warm. Wij komen aan nog even meer in de klasse. Goed, het nieuws van deze week. Take 2. Bewoners van 8 huizen in Jorwert mochten oudjaarsnacht net in haar eigen bed sliepen. Ze moesten uit haar huis omdat er een gaslek was. Ik zit op mijn bed, zo krijg ik even mijn kleding van. En nou ja, vreugd van hem, de kamer. En ik zei, nou ja, we moeten eruit, want het gaslek, no? Nou ja, wij eruit, ik heb kleding onderschouwd. En toen moesten we hier naar daar. Malkoor 22 mensen van 0 tot mijn 84 jaar waren opvangen in het café van Jorwert. Het was te gevaarlijk om die nacht thuis te sliepen. Dus moesten ze in het café of bij vrienden een slierplakje ziekje. Het gasbedrijf had wel zo'n oren dwaande west het lek dicht te maken. Waarschijnlijk is het lek ontstaan door illegaal vuurwerk dat in een putje gegooid is. Ja, spanning en sensatie. Er binnen dit jaar mijn autonij volle meer Friesen verwonnen rekken door vuurwerk als vorig jaar. Toen melden had 10 mensen met verwonnings en dit jaar maar liefst 49. Onder die 49 slachtoffers ha 8 bijen tussen de Zaan en Tolwier bij de dokter of in het ziekenhuis West. De meeste verwonnings wienen aan handen en egen. De ongelukken gebeurden doordat de bijen het vuurwerk vanuit de haan afstutsen of omdat ze te dicht bij vuur stien. De ambulancedienst wil nou graag dat er een nieuwe voorlichtingscampagne komt om bijen te waarschuwen voor de gevaren van de knallers en vuurpilken. Met een grote kraan waar toonsje het ijs in de haven van Boerum stikken maken. De Schotsen moesten één op een wal gebracht worden. Boerum is namelijk een van de plakken dat alle jaren op Nijjaarsdag meesken en bijen het water indoeken. En dat is... Koud! Koud! In het hele land waar het op 64 plakken de Nijjaarsdoek houden. Op zandje plakken in het noorden van Nederland gaat de doek net terug, omdat het te volle ijs lag. Ja, wij praten deze dagen van zelfs een soort goede voornemens. Wat willen wij doen en wat willen wij wezen in 2011? Wij willen de goede voornemens van de paardwiezer in Oentjek willen weten. Ik wens voor iedereen een gezond en gelukkig leven. Maar wat mag ik zeggen? 2011. Ik hoop dat in 2011 het IS heel erg sterk wordt. Ik hoop dat in 2011 iedereen gezond is. Maar wat mag ik zeggen? Ik hoop dat ik in 2011 volle beter kan rijden. Ik hoop dat in 2011 de Alve sterren tocht is. Ik wens je dat iedereen op stroom gaat rijden. Ik hoop dat ik in 2011 een gezond leven krijg. Ik wil in 2011 scout worden door Jereveen. En Reinoud een gelukkig najaar. Yo, thanks. En doe ik, hè? En dan maar hoop je dat het alle keer wat uitkomt. Mijn goede voornemen is om lief te wezen. Tjen alle famkes. Maar dan ik echt alle famkes, hè? En zeker tjen uw eigen verslagjouwster. Zo, daar zit ze. Hey, Aliet! Hey, Reinoud. Hoi! Wist je wat ik nou steen? Op een ijsbaan. Nee, fout. De fever van die Murman. Nee, echt fout. Ik ben bij een pingo. Bingo, dat is toch van die tekenfilm? Nee jongen, dat is geen tekenfilm. Een pingo. Dat komt uit het ierstiert. We hebben natuurlijk dit hier een hele betierde winter, hè? En daarom duurt die echt heel erg lang. Maar wist je dat wij nog volle langere winterzoon hebben? Wel van duizenden jaren lang? Tja, dat is pas een echte winter.
Jon Kloosterman, jou kunt mij vertellen wat een pingo is. Ja, een pingo die is ontstaan in de laatste ijstijd. Toen weer de bodem weer een soort permafrostachtige bodem, de hele bevazen weer, meters diep. En in die bodem borrelde groen water omheen. En dat groen water, dat vormen soms ijslenzen. Ja. En als het dan weer tijden en dan ging het weer vriezen, waar die ijslens altijd maar dikker en dikker en dikker, duizenden jaren lang. Het zal wel heel koud wezen. Hoe koud wie het dan? Min 20 of zo? Dat min 20, daar kan je rustig nog wat graden bij opdwaan, want het wie heel vaak wie het min 40 en nog kouder. Ja. Oh, wat koud. Vreselijk, ja. Ongeveer 250.000 jaar lang begon hier alles dicht te vriezen. En kwam hier een dik pakket ijs te lezen. Het snijde, het hagelde soms en het ijspakket was steeds dikker. Er ontstond een hele grote gletsjer en die bedekte het hele noorden van Europa. En die staarde gewoon deze kant uit Schoot, ik over Friesland en Nederland. En die is ongeveer stokken bij de grens van Haarlem naar Nijmegen. En die laatste ijstijd, wanneer wie die precies? Ongeveer 40.000 jaar lang, je lei nog van die vorige gletsjer, je lei nog een soort ijs. Dat vreer weer aan, het was weer kouder. En op Nij kwam er een lang gletsjer deze kant uit druwen, maar die kwam net verder als de lijn Denemarken-Noord-Duitsland. Net meer in Nederland. Maar het hier ook gevolgen voor ons, want wij kwamen hier terecht in een soort poolwoestijn. Oh? Die ijstijd is ongeveer 14.000 jaar lang is die weer stoppen. Toen was het weer warmer en toen begon het hier weer te begroeien. En toen kwam je weer op nijbeesten en mensen in. Dus zo zeggen ijstijd eruit? Ja, je is juist een hele grote gletsjer lezen. Ja. Nou, door de grote druk van het ijs, waar die onder, nou, waar die wat een vloeibare ijsmassa en daar is erop begon te druwen, staren gewoon deze kant op naar Nederland daar. En in de zool van die gletsjer waren al die stenen mee voert hier in Nederland daar. Die waren van de bergen afskeren in Noorwegen en Zweden. Nee, die vinden we hier terug. Dit ben die stenen uit die gletsjer? Ja, die ben hier al hier met dat ijs in er kwam. En we vinden ze hier waarom. En dan bent al hier verschillende soorten, dat kan je hier ook zien. Ja. Maar we kunnen die verschillende soorten precies waarom brengen naar de bergen die te lezen in Finland, in Zweden of in Noorwegen. Maar waar vind je deze stenen dan? Deze stenen vinden we in de bodem van Friesland. Die kunnen we overal in het keiliem waarom vinden. En dit is nou wel een hele mooie. Dit is een soort zaansteen van wel 500 miljoen jaar oud. Dus als ik die stien onrijtje, dan steen ik in contact met 500 miljoen jaar lang. Ja, het is haast net voor te stellen, zoveel hier. Maar het is heel bijzonder natuurlijk dat je iets wat heel oud is, 500 miljoen jaar oud, dat je dat jood nog in handen herkennen. En dat je het gewoon samen onrijtje kennen. Het is, het is een stuk geschiedenis van Friesland. Ja, ja. Hier van. Ja. Ik hoop dat iedereen volgend jaar de groep 8 een goede naar school krijgt. Ik hoop dat ik in 2011 een betere voetballer word en dat ik dan ook een keer met mijn team een wedstrijd win. Ik hoop dat ik in 2011 niet ziek word. Ik ga in 2011 goed voor mijn puppies zorgen. Gelukkig nieuwjaar! Gelukkig nieuwjaar. Ik hoop dat Heerenveen in 2011 kampioen wordt. En Reinoud, gelukkig nieuwjaar. Ja, dank u. Doe ik ook wens mij naar hier. Ben er nog meer goeie voornemens? Ik ga in 2011 de jackpot winnen. Ik wens alle mensen een gelukkig 2011. Ik wens iedereen een gelukkig nieuwjaar. Ja! Ik hoop
hoop in 2011 dat iedereen meer naar buiten gaat. Ik wens iedereen een gelukkig nieuwjaar. In 2011 ga ik mijn kamerbed erop promien. Ik hoop dat er in 2011 een stukje van de vrede bij komt. Ik in 2011 lekker uitslapen. Ja, sliep dan maar lekker uit. Dat zult hier ik blij mijn wezen. Hasto trouwens lopen ze naar je Check Hive site zoen. Daar is er ook al mijn werkje. Foto's, filmpjes, alles kan erop. Vooral een foto met de checksticker, daar ben wij gek op. Dus zochtsto of kist er wat leuks, stuur het in. Dat die de man van Cambuur ek. Ik ben Kevin van der Meulen en ik kom uit Leeuwarden. En ik ga jullie een trucje laten zien. Dat lukt dus nog niet. Ik ben Kevin van der Meulen. Omdat mijn vorige trucje niet lukte, probeer ik wat anders. Het is veel te koud. Ja, doe dat maar eens na. Als het die slag gaat, stuur het dan in via check.nl of via onze Check Hives pagina. Pas beslist ik even checken must op Hives is Sahar moet blijven. Doe kist het verhaal. Sahar is 14 hier en wen het nog wat 10 hier in Nederland. Maar de komende dagen ben verschrikkelijk spannend voor haar. Want in kwart jet ze van de minister als ze je blijven mij of wat ze weerom aan naar Afghanistan. Het is de oorlog en zeker van Famke verschrikkelijk gevaarlijk. Dus je nou naar de Hives pagina, breng die steun uit, want misschien ben je dan nog correct op tiert. Mooi, dat weer even deze week. Ik ging in 2011 heel goed met mijn best wel op een grote school. Vrede op aarde. Gelukkig nieuwjaar. Oh. Ik hoop dat volgend jaar lekker goed gaat als dit hier. Gelukkig nieuwjaar iedereen. In 2011 wil ik meer sporten. Hoop ik volle meer jeugd te verzinnen. En hoop ik dat Auke Jon eindelijk van mij op een knibbels gaat. Oh, een verliefde juf. Nou, Auke Jan jongen, stuur het filmpje al even in als de de knibbels ging wist. Dit weer de eerste aflevering van Check. Na je week ben wij er weer. Houdo!